Goedemorgen allemaal, tof dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag heb ik mijn drone meegenomen. Het is een beetje een oudje, het is de DJI Mini 3 Pro. Maar recentelijk toen ik hem aan het updaten was met een nieuwe firmware, zag ik dat er een FPV-mode op zat. Dus in deze video wil ik kijken of we van deze oude drone een soort nieuwe drone kunnen maken. Eerst halen we even het kapje eraf en zal ik even kijken of we... De batterij is in ieder geval vol. En dan gaan we eens kijken of die verbinding maakt. En dat doet hij heel langzaam. Het duurt even, maar dan hebben we ook beeld. Dan is de vraag even of we er een beetje dik ND-filter op hebben zitten, maar zo te zien niet. Dit is 32 denk ik al. Dan gaan we toch voor een iets zwaarder jongetje. Nummertje 64. Passen we even de witbalans aan. Het is nu eigenlijk volop zon. We komen op 5600. Als ik nu dus naar de instellingen van de drone ga en ik kijk onder het tapje control en je gaat iets naar beneden, daar zie je in plaats van volgmodus is er dus ook FPV-modus. Waarmee de gimbal op de camera dus de bewegingen van de drone gaat volgen. En ik ben dus heel benieuwd als we daar een beetje mooi mee gaan vliegen, wat dit gaat doen met het beeld. Dit hebben we aangepast. Er zit een nieuw ND-filter op. Laten we gaan vliegen. Het homepoint is geüpdate, dus let's go. Take off. Home point updated. Laten we de opname starten. En nou ben ik dus heel benieuwd als we de bocht omgaan, wat er gaat gebeuren. Dus we vliegen een stukje vooruit. Ja, en daar zien we eigenlijk meteen al dat de drone kantelt. En hoe verder ik hem kantel, hoe meer die bocht ook zichtbaar wordt. Op zich is dat best wel vet. Ik denk dat je daar, als je een beetje geoefend bent, best wel vette beelden mee kan maken. En vooral denk ik als je een beetje vlak langs de grond gaat. Wat je natuurlijk vaak doet als je hoog in de lucht zit, wil je een mooi steady cinematisch shot. Maar ik denk vooral als we misschien straks even proberen vlak over de grond te gaan, dat je daar echt wel vette beelden mee kan bereiken. Ik vind wel dat hij corrigeert hem vrij snel. Ik denk dat we even gaan kijken of we die drone ook hier vlak over het gras laten kunnen vliegen. Kijken of we daar vette dingen mee kunnen doen. Dus ik denk dat ik de boel even ga verplaatsen. Dat is ook een kunst. Echt precies ernaast. Precies daarna. De drone is nog heel, dus dat scheelt. Hij ging iets te snel in de landingsprocedure. Ik heb de drone nu op de tas liggen. Ik sta op een ander plekje. Ik ga even kijken of ik hem überhaupt de lucht in krijg. Ik heb hier op vakantie ook altijd problemen mee. Dus ik hoop dat hij dit leuk gaat vinden. Take off. Home point updated. Dat kan. Ik wil eigenlijk proberen of ik zo vlak langs die bomen kan. Bij die nieuwe DJI, die Mini 5 Pro, en ik weet niet of dat op de 4 zat, kun je de camera's bekijken van de sensoren op je console. En dat heb ik niet. Dus ik vertrouw nu volledig op mijn sensoren dat die weergeven als ik in de boom hang. Oké, let's go.
Dat is wel vet. Dat was eigenlijk een beetje wat ik zocht. Oké, dan ga ik nu even wel iets spannends proberen. Daar staan een paar bomen. Kijken of ik daar tussendoor kan manoeuvreren. Ik zie wel dat daar nu iemand aankomt. Die wil ik natuurlijk niet van zijn sokken vliegen. Maar eerst even langzaam proberen. Oh, die takken die hangen behoorlijk laag. Ja, dit is wel vet. Ik zie wel dat ik hier absoluut nog niet getraind in ben. Maar voor een eerste keer, eerste poging, best netjes. Ik heb nu ook meer het idee alsof ik gewoon een soort PlayStation spelletje zit te spelen. Kijken. Kijken of dat nog een keer lukt. Het mooie is natuurlijk als ik kan zigzaggen tussen al die bomen. Maar dat is volgens mij wel echt pittig lastig. Vooral ook omdat die takken best wel laag hangen. Oké, gaan we weer. Oh, crap. Oh, veel te diep. Volgens mij is het idee leuk, maar ik denk dat ik echt nog wel wat meer training nodig heb. Kijken of we terug kunnen. Ja, zoiets is ook wel vet. Het valt me nog wel... het is niet makkelijk of zo. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Ja, maar dat kan nog wel even wachten. Hij begint al te piepen. Vaak zet ik hem dan even in sportstand en dan heb ik iets meer controle over de drone. Landing. Perfect, hij staat weer op de tas. Ik wil nog even één shot proberen. Hier ligt er een fietspad achter. Kijken of we die een beetje kunnen volgen en of dat er dan vet uitziet. Dus we gooien de drone weer in de lucht. Nieuwe batterij. Take off. Home point updated. Homepoint is weer upgedate. En daar is het fietspad. Kijk even om me heen of daar niemand aankomt. Daar zijn wandelaars die lopen van me af. En daar is een hardloper die ook van mij afloopt. Ga ik een klein beetje draaien. Zodat ik signaal heb. Nog even kijken of de kust veilig is. En dat is die. Oké. Camera een beetje kantelen. Let's go. Ja. Ik heb het idee dat hij FPV-mode weer uit heeft gezet. Ja. Dus die zetten we weer even aan. Kijk, en dan gaat hij direct alweer in kantelmodus. Ik dacht het is wel vet om te filmen met de zon als backlight. Het enige nadeel is nu dat ik tussen het signaal van de drone en mij in zit. Kijk nog even, komt er iemand aan? Nee, geen wandelaars, geen fietsers. Proberen we het opnieuw. Niet te... Oké, let's go.
Ja, dat is wel vet hoor. Mijn fiets staat daar. Ik denk dat je hier best wel ontzettend vette dingen mee kan doen. En dat voor een Mini 3 Pro. Nou, even kijken. Niemand van beide kanten. Dat scheelt al dat het nog een beetje lekker vroeg is. Oh. Oh, daar staat een dikke boom. Woeps. Ik wil zeggen, het is lekker vroeg op een zaterdag, dus het is niet heel druk. Maar ja, bomen staan er altijd. Pak hem nog één keer vanuit deze richting. Oké, let's go. Ja, nice. Iets te krap door de bocht. Maar dat is een kwestie van oefenen. Ik kan nog even één keer weer proberen. Want ik zie dat daar ook een voetganger aankomt. Nog geen fietsers. Doen we naar beneden. Omdraaien. Oké, let's go. Het waait nu ook iets harder, merk ik. En dan merk je toch dat hij iets moeilijker... Oh, opzij. Bijna. Ik denk dat de wind er een beetje onder komt. Maar wel echt een vet shot. Oké, let's go home. Hij heeft het moeilijk hoor. Het waait ook gewoon harder nu. Ja, let's go. Nice. Perfect. Conclusie. Kun je FPV vliegen met de DJI Mini 3 Pro? We hebben gezien, het kan. Is het perfect? Niet helemaal. Ik vind hem wel wat gevoelig. Misschien kun je dat wat tweaken. Heb ik nog niet uitgezocht. Maar het is zeker mogelijk. Is het een FPV drone? Nee, natuurlijk niet. Maar je kunt er denk ik wel echt ontzettend toffe beelden mee maken. Vergeet niet even een duimpje achter te laten op deze video. Je te abonneren op mijn kanaal. En laat in het commentaar ook even weten of jij wel eens in FPV mode drone. En dan check ik je later.